Dit hart is een jammerdal. Ik zocht naar brandnetel en duizendblad toen ze kwamen. Een legioen, zo erg vreesden ze me. De zon, een kogel aan de kale lucht. Dans niet op café, lach niet te hard, vloek minder. Steek je nek niet uit, houd je koest, anders gaan de buren praten. Bevriend geen kind, streel geen pasgeborene over de bol. Praat niet tegen dieren, voed de roddels niet, anders gaan de buren praten. Staar niet te lang naar boven, zoek niets achter de sterren. Geloof niet in de genezende kracht van planten. Buig je hoofd voor God. Spreek een man nooit tegen, anders... Vuisten, laarzen, gebonk, gestamp. Daar zijn de schepel en scholtis, barbaren. Met al het bloedvergieten van hun voorvaderen in de vingers geklemd. Stap struikelend over de drempel, sleuren we de Christoffelstraat door. Lang. Het duurt zo lang. Dan eindelijk de kathedraal, ridder met zijn blikkerende lans in de lucht. De nacht in de rattentoren is van de duivel, de beul en het brandijzer. Ze takelen me de wipgalg op. Heeft de duivel je ertoe aangezet, mien erm? Hoe kwam je bij de heksensabbat, mien erm? En wie heb je daar gezien, mien erm? Elberte of Nele soms, Alit, Meriken, Quiz... Mijn armen trekken traag mijn schouders uit de kom. De waarheid is glas in de handen van een beul. Breken slechts beroep, o hart. Rotte appel, vissen schub, vrouw holle. Ik fonkel en schuimbek, spuug, bloed en verraad in duizend tongen al die vrouwen hun dood tegemoet. Op Twitter lees ik dat Iraanse troepen mikken op de ogen van vrouwelijke demonstranten. Er is een klopjacht gaande. Een homoseksuele dichter moet onderduiken door doodsbedreigingen. Kaag krijgt een warm welkom in Diepenheim. Er is een klopjacht gaande. Rechtse complottheorieën bijten zich een weg door mijn tijdlijn. En ik ben een heks. Altijd en overal ben ik een heks. Dan vind ik mezelf weer geketend in een kelder met mijn pijn en de beul mijn beste vriend. Dit lichaam is niet meer van mij sinds vrede handen slakkensporen trokken van bloed. Overdag een vrouw met een masker, 's nachts een dier dat richting de duivel snelt. Je kunt ons horen op het Ayekerkhof wanneer de maan haar volle buik toont. Ook de doden dromen nog van het gekerm en gejammer, van pieken en haken en van het vuur. O, van het vuur. Nu is het stil op de Galgenberg. Nu is het stil op de Kitseberg. Nu is het stil in het Jammer- en Richterdal. Nu is het stil waar de weg zich splitst naar Heinsberg en Herkenbos. Nu schuilen de bomen bij elkaar als stille getuigen. Omhelzen met hun wortels mijn gebeente. Ik ruik brandhout. Een vonk die knettert in mijn neus. Ik rammel mijn botten en klim via de ruggenwervels van een vreemd lichaam. Omhoog, omhoog, omhoog. Om nog één keer mijn stem te verheffen. Ik zweer mijn ziel voor eeuwig een rel te laten zijn.